Maar binnen een dia is zo'n gant. Bij het nou wel nu. Sinds mee, ben neuf. Bij het nou wel nu. Ik ben steeds lang gezien, heb niet de hand, de roscado. En bij de naam zijn we in de school, doet qua. Ik Teierburg was, we zijn bij Teierburg, ik ben gauw om hem. Ik heel wat domme paksen. Ik ga gewoon naar mijn scherden weer naar ze. Ik paksen wat dom. We zien wat dat betreft bij al mijn tanden was. Ik daarna wezen, van die toy min ik heb wist. Dat gewoon niet aan mijn money kwam. Ik kwam op kuppen dus een Teierburg. Peter woest het hoor. Maar ik ben pinnig. We zeggen aan het aan blijft steeds dat regen. Om met de zon door schade. Dat is een dikke spaas door schade. Met mijn zoon daar doet er was zo mami hier bij hem waar zoals Gwer'leon zo. En we zien bij een toelmunger van Andrea waar mam goes ons waar Jano Lannedern. Lannedern ons. Aan mijn himmel was, want die Andrea zit daar heel wat. Zo'n leeuw, heel wat kinderen, dat won. Dat is mijn mam. Hij is wel een soort Gwer'leon. Zo, maar hij was in duw meer, en wat kan me niet rest. Hij reed in mijn raad. Hij was uur. Hij kwam hier en was, en dan krijg je stolen, hij is maar betum. En dan wat ik al leren. Hij was even bij het pedaal, want dan kroon wie je werk past. Hij was toen er verkeer, hij penotier, hij naartoe toe werkt. Het pit familie was zomaar Gwernaleon naar Prinsen. Hoe zei ik me lekker? Zeg ik dan? Oh ja. Hoe zei ik me lekker hoor. En bij me dat zien we dus. De begin als man. Oh, ja, maar de vakantie is ook alles qua. Maar en permanence, een klaar meer toe in. Daar lekker buren hebben. Ah, oui. Peter woest het wel van. Oh, nou is hem. Hoe nu gaan bedreigen aan de school soms. Minder doet aan de school dat Gwernaleon. Wie zo brengen, in school brengen. Oh, oui. Nou ja. Pioen is brennen, die is te brennen. En dit is Brest. Aan de pres. Aha. Hij is hier wat door naar buiten, alleen maar mij is hij. Hij kan me helemaal wel und dann mich scherden wir nice. Trigger, wat dom. Maar we zijn zo maar zo. En zo weet ik alles. En dan heel wat naar de Gwer'leon. En dan ik het. We gaan bak in dat dier. We sturen naar huis. En dan gaan we bak in. Hebben wat is al weer ruw. De maskat. Wie ze aan deze kant. Gewoon mijn squil zeven nee. En dan gaan we ons. Mijn zoon wil zeven ons. En dan gaan we. Gewoon wat hij dan. Dan gaat dan zang. Per betrekken. Wat hij ons. Dit maar even door bij mijn gas. Ja, hem gaan leuren, wie zit poos en dan eerst de zon. Ah, yes. Nee. Zo nu ruw, maar je weet wat, maar je haal. Maar je weet, als je hier meer,
zo som bremato I huzanek da. Na riu. A poden in spira vi stol remme, det shitkat. Amu au khaish, au graish, a pinsa. Antiwa a pinmangin. Bikadam. Au khaish. Ang pinal au khou. Jau krauw. En nee, wij hebben gediepet. Because dat is similen met. Dat is similen met wij gaan. Hoe meer similen tigo. Dat is dat bij wij gaan. Hoi, nou jam den drecht. Den toen bang nog, drecht. Moulin min, wie ze slezen gaat zo. Dan kwart. Dan is hij bij penal en dan kwart de gilde met moed. Wat Moulin joren, dus goes de brenille zei, een reo Moulin gamin. Moulin min, flaster pullet. Ik ga me nou wat plus, met goed kreuzen nu. Allemaal kijken alleen, allemaal pro. Dan in bien dan weer. Lager. Ben dan binnen door lager, en wie zou alleen nou weer, en wie staat er weer maar lager aan de bui. Maar ik heb me 3 stoet. 3 stoet. Om we niet raden wil met ries. Hier zo dan hier maar water is het bien. Oh nee, een beetje dieper. De bio eerst. Nu zo kede had det var en din dus man kan daar vro, der prende nu. Og det kan være vro igen. Det kede. Jeg vidste hvad dødt. Dymme. Nu kede. Jeg har bidt som. Ah ouais? Pas der pennet. Pas der vacances tout quand les vigales tout mais. Oh, en nou in. Pieuwe som machen Robert. Ah ben, dan door mam goes en Erik Okolu. Waar somma is. En gewoon wie zo hoort die visuurs, moest ik daar net dat die gil honger kemeneers. Ga je met een greet, en hier aan mijn kant dus heen. En kun deze plaats al, ga je stolen dit. Hij gaat hem daar. Hij. Misschien soms daar staat er wel aan op de den. Oh, koes. Oh. Nee. En kun je bij zoals een bon. Zo'n beetje een beetje die weer. Zoals een bon. Ik hoe paak na, want je paak had je nakket. En wie ze werken die. En die boot wat aan het gaddia is, en die is aan nog wel. Dat is ons aan op boot. Louis, je hebt een Louis Bonn. Maar ik dan met mijn Bonn, wil een Bonn, wil champagne. Maar ik heb met mijn 3 tandbed. En ik het. En hier wie zo hoor, mij wil wel meer schar. Là, de point c'est chez la bourre bien. Ouais. Ben ja, normaal zo wat ik het doe, wat ik doe stil wel zo bij elkaar. En wie zo mee wil, maar ik heb me tegen zo tot een tegenspel. Wat mee wil gaan. Wees zo dood.
Oui, Lannedern kan niet raben de wilken. Nee, een pagaya gewoon, nee, een pagaya mais après brem zo weer maar moet ik vast al lang op en ik heb dan beneden door zoeken. Ouais, les porcheries le chou. Ouais. Het is jammer, zijn ze dan trouwen? Oh ja, daarmee zijn ze dood. Een pakket en ik dan beneden kind. Hier is maar een terrein wakker als nog duurbaar. Maar een trouwen tonight. Voor stasje gaat er eerst. Een trein patatas baseerd daar we zalje. Een trein relie respondent pluisket. Mais me change Gwernaleon. Oui. Vu je dois on rentrer à mon Gwer'leon op droite. Ik heb je nog een droom hoe zeg je nee de piloot. Oui. Peter, wie je beter service en train bien. Oh, beter cher quad cher casa lonen de voorraad en even eat wel door, wat hoor zo quoi. Glue. Je dan daar tres en de tres gaan dus de pluisket. Dan die is de lekker wat pakket quoi. Dan zie je hier een beetje rosporten, toch. Heb je ze blijven ze bij de arrêté? Anton, dan blijft deze trekken. We zien hoe we streven, wat zie je mee? Oui. Oui, we streven. En nou wat er aan tap quoi. We zien wat doet dat hamion, wat doet dat terminé quoi. Oui. En wat kon deze bandit hebben we soms het proefsken, de transport. Deze van die. Oh. Ouais, hier zijn in. On l'adore pour stasio. Je m'entends, zo, dans la partie de Lannedern, commune. En als ik ook in die huizen, we horen in redonné, à pied quoi. Et entretenu. Hier had toen nog dat park zo is. Dus ik heb een tronk, als ik wel lien hoe zeg. Heb je circuler van, hè, chaussée? Oh, wij doen het proeven à droite quoi. Maar ook. We wonen in de pakket quoi. Ouais. On est in pakket quoi. Ah oui oui. Ik ben nog de buur weer bijna niet. Ja, je een beetje benallen. Ja, helemaal dieren op pas. Helemaal naar boetijspas. Kusalbe. Net gekien. Ja. En we zien met bremmen die aan wind doet. Oh la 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 la. En net iemand aan gekolo nou. We zijn mee jong, wie is bizar. Ja, weet je wat. Maar het is weer tot daher joh. Ik zou hem de beetje goed raken. De beetje. Een wind doet.
blijft strugen op près. Ik kreeg eens. Puis on va deux à Mordeau dans morgen. Puis on donne une retraite dans la marine. On donne à Isa, un parc sur le néo. Un parc de tribac, n'a qu'au néo. Hier, on va Ivrek, on va Cariou. Mer, de Ron Cariou, de l'un mort de sombre. Ouais. Rien, on va rire Jean-Court. Ah, wat doet zo'n barret tout. Ben al de, wat doet zo'n wat perdi menaket. Maar wenn ik wel kin, maar tuska lustoni. Abo, we pem zeg vlam, pes Lannedern. Pes Lannedern, O ja, no. O ja, pem zeg la zo, zuur bo non kubit. Peter a dit na han don en droba. Ah, ben gwell la, dat namen zo kalles en chamacho, quoi. La, kalles zo zo en win, quoi. Oh. Ah oui, c'est délaissé. Abandonné. Oui. On va au Nanga. On va au Nanga. On va mort. Mais on va. En 87, quand nous ouragan, on va partir. Oui. Ja, zo handbal, ja. Dan kan man een brave kant, dus Gwernaleon man. Allemaal hier maar doen, allemaal niet in de noeien. Pas. Catastrofe. Oh ja, wat doet zo'n barret? Goed. Nou, oui. Oh. Helemaal wat die, zoals spullen, jongen. Celui Harry. Ik was wie was zeer de long. En dit kan was toch goed. Hij wie zo over de bezoekers, hij hoeveel. Dan kan het tot wat hoeveel. Hoeveel was dan bij Robien bij Pinda zijn, want die hij wie ze frikoju. Hij wie ze zeker daar prijs op een schipper. En dat is cuisiniers formidabel. Ah oui. Dat spelen. Ja, toen was een big Gwer'leon, toen een big Gwer'leon droeg, en ook een pieuze was brennen. En toen laboet bij Ponneveuzen. Goed jong, dat goed aardig. En dan met die brood. Maar daar los ik in met Gwer'leon. Ah, wa. À la voie communale, wa een tool, wa een droom. Ah, wie ze toen doet ween. Dat is ter Gwer'leon. Ah, wie ze. Ah, oui, pip. Ah, ouais. Ah, wie is dat je treft? Kan je hier toch zo heel nee? Ik heb venten, waar je wat het wie het ook toen door. Ah, venten. En we zeggen bij een trouw wie 10 dochter is, maar praten we venten al. Je hoort wel wie hoe me hier is zelf wist. En we zeggen maar als kaas naar Jolieu en dan gaat op bus. Ik ga wie ze door Ingel. Oui, ja, hij door Ingel Bas. Maar ja, on rappelle on modal qui est door penal de han. Maar ik doe zal. Daar is wel hem wat tos quoi. Mais les vidéos ook al door de loon naar toe en naar rappelle. Oui.
Ik ga me ook plus met bassetten, maar wanneer niet raben, doet dan van dan hangen. Ik ga me wel zonnen naar som. Morgen, zoals morgen. Maar zonnig. Ja, je moet hebben, ja, maar die is al een morgen. Ik Jan met een doms. Dan met een doms, ik merk het om, ik lokeert het. Zo'n mak klooster, zo maar kijk. Ik moet wel zeggen, je wordt de Rus kan. Alle Rus wat ben dan binnen te luien. Ah, no. Right. Aye. Ja. Je zou wel nog een gariw. Of zo, maar is de maas. Ja, pas pel gouzé, hoor. Een gouzé zo'n beetje rural, denk ik was. Jon gariw. We waren dood. Ran wat het ran was. En we voor een kook zat erin. Toen er wat degelijk om tiegers. Wat toen dan weer die tot. En toen doet de de honden zo'n kruin. Nee. Maar zo wat. We willen wezen te gaan lezen, dat gaan dan man gaan. En we zeggen, we horen de wezen. Gewoon de pataten, gewoon wel door. Secretaris met nieuwst. Bim de typ dakwa. Nu is het dan mijn money binnen de hul. Nee, wat ik het wil, wat ik assurance voor de wil, zo brengen. Nu wat ik het op neem, courant wat ik het op neem, ik wat het. Secretaris sociale wat ik die. En nu die een keer naar spittel en wie kan nu naar spittel, wat ik het handover. En die manier, we laten die manier zo mouw. Mouw. Ik heb Tom Lamer zo biedt bij de point bij mijn gluschoen en echt toe. Ja, bijna toen dan wordt het met zo'n meet, kan het meet. Wie ze toch een beetje ik kan wisten. Daar pitten gaan mensen. Dat wel niet zo. We binnen dolen, we staan ploes nog jaar binnen dolen. Ik ga malje takken. Van dit doet. Dat is mooi dat we Tom troebelen gaan. Oh ja, weet je wat? Wie was het jong, wie moet de boer doen? Oh, maar daar doen we de boer heen gaan. Maar die er zijn naar zo'n school binnen gaan. Dat kan je zien. Dat speelt heel nodig zijn. Maar dan, en wie zie je kan het goed. Als het waar je handen kan wisten. Ah, wie, en wie kan je goed. Dan kan je het qua. Oh, maar nu wat kan het doen, maar ik ben aan de kant den laboort. Allemaal bij Lannedern met kind bij Parijs wel, maar met moed bij. Oh ja, maar nou wat doet dat Parijs ook, kan man. Kan je herinneren ons. Nee. Ja, Peter ommannen. Maar hier, maar ik koos nog, ik kan wisten komen, bij mijn man ik kan wisten. Maar ik me kan je herinneren tot, en bij me zo, Gwer'leon, toen dan moest je naar plaats van zo dood. Maar allemaal niet meer zo, we laten le point culminant de Lannedern. Jammer. En nu is het tot met Lannedern. Ik ga sneeuwen. Maar ja, dan hadden we willen bouwen. Hij moet samen chillen.
On wil redden, on wantelde zo, hij is de vaste dan met je un creux. En eerst weer le col du Notdond. Hoge noot. Dan zie je maar, wat moet ik? Vast. Dan zie je, brasbaar weet ik wel aan, dan bien weet ik wel kallen, dat was. En dan nog rustig laten, kallen. En mijn bro Armenië, is een bro, mama. Oh, mon que Armenië. Non. Nous, sont des gens incarnés, même. Is de différence entre Lannedern à Paris ou le Brenil, les afouilles? Oh, quoi, quelle différence. Ok, un doigt, on est que tombé de même mode. Ah, il est quand je dis non, évidemment. Ah oui. Ah, il prenait les gens dans le cabane, mon de là que de Hadid, hein. C'est nul. Ah non. Je go maïs, voiture, ah, trouve-moi ça, tu, mais il dans le cabane. Biscuit of friso. Non. Ah. Oh, mais aan mijn krazen, aan als ik kan ze zoeken. Ja, wijn die Oh, maar wijn je tu. Als ze niet, als ze bij elkaar hier, als ze niet, is om een kruis is. Nou, we elkaar hier niet aan is. We zien van drie, wat was er. Maar als ze weer remblayen tout. En dan met die garden net zo, het terrassement, allez, de grande, van tout le monde gaat tout qua. Ik heb geen zo'n digger aan mijn glusje. Oh, dus ondiglaam naar ding weet. Bekke door door Brussel, bekke dan tandaf. Bij nou het regen. Nee, we doen naar Brussel en dat. We in bizart. En dan leg. Oh, een beetje bij die gaan ook zien wat de machine te komen. Pelteus en ook. Ja. Als je doet dat is, binnen is het doet. Za plus kad jan benodol tak vi bi lite queen gato così io vi go no liti va bantron la wale ka vi jan avia che queen is sto hanno ka vi chico allora aga bi je glo pepina get und am losch pe bria na idam losch aga toi ka bal dam bi de glo dan is die stoje wel los. En nu door ze hebben dan baar. En nu doe je de bel natuurlijk. En wie ze get hem dan, en wie ze poot, en wie ze daarna poot, de dommel zoeken. Ik hoe was, huis dan, dommel van die zoeken, de steek. Et puis, on arrive à la botte, was tout daar wonen. Oh, loon wordt dus bel. Oh, ja. Zo met wel los doen. Ah ja, een kind en daar wel in de keer qua. Lood weer beslet, lood al. Lies waar wat. Ai. Lood wat tost, maar daar die moet maar Gwernaleon wat tost qua. Nou, hier zeg je die linie toen ook qua. Maar tu binnen door 3 meter kuub binden. Heb je peden aan trouw 3 meter? 3 meter kuub. 3 meter kuub. Hij reed wat goed tinnen. We Petra weet kupen. Hij reed wat tooi, wat Petra weet kupen. Men teneen naar minder, wie een terrein. Dan staat er wat. Dan moet je zo, met haar omheen, schoepen heen. En meestal een doel. Heb je nog eens daar gaan Noord? Ah, ben die tooi nee, gaan Noord, die kent ik wel. Die grootste nee qua. En we zien gaan dan maar bien nog. En de schuur, we zeggen, maar bien trek qua. Een trois bases à peu près. Kijk dat ik mijn baas à peu près. Ouais, en dan mag je bien maar pinnen. Tak. En tu contrôle, en chef, en passer à peu près, zien, de contrôle, en wijn. De wil que l'on bise dans mune door. Et de bio aan mijn glusje. Bij aan mijn hemel waar daar hier van win ik.
Hoe wat er verwin ik. Als ik aan hem een kwal aan hem, ben ik binnen naar is, wat er hariu. Dat koos er weer naar school, bijna. Wat hem hariu, dat koos niet. Wat toen kwal. Als we zeggen, ja, wat een kwal net naar is, wat een al, ons wat dat koos Pierre bon. Mais là, je prenne dans les ponts des chaussées. Ah oui, avant we je prenne gaan de pont chaussée. Als we zeggen, hoe dan we gaan een camion of wat we komen hier naar daar, maar wat een camion. Als we arriveren aan Mees, gaan we giri, aan Tombo, gaan we zo, van dit tot kan bij bord des. Als we kijken met manetten, we kijken met zijn manetten, plippelen haar. Binnen. Ik ben hier baas. Dat het kup toezest. Als we 3 kilometer door zijn, ben ik gaan nee. En daar die rood daar op in de lucht. En daar wordt die goede maat weer handboom. Maar ja, maar we stert weer daar door. Ouais, we komen dan mooi quoi. We gaan aan 36. Dan zeng bij het pimper gaat regen. Nou, we vallen trouwen. Wie les kan alone, we kunnen weer alone, wie les daar lopen, we kunnen weer nee. Dat arena gal komen daar. En dan we stabiliteit houden, dus kunnen we bieke. We zeggen we gaan leed punt, je pas door Brazil quoi. Mais heb je gret de wechu hier bo middag met no? Oh, ik ben niet naar honden en ben ik gekomen zo breed. Als je me die weet, aan de boord, niet naar honden naar mijn rechter gaan. Hoi, toen zijn de goes gekort al lang niet waar, dat week op aan. Takken. Hoi. En lood hier, we hebben pipien en gariel. En ik had dan de geert. Al wen de dooi, we natuurlijk al gariel, die is naar garien. Go garien, de garne, bekele wou plaats de dooi. En lood we dan de breed aan midden. We leren zo gariel het beduwde waar je gemaakt. Maar ik vind wie goed, en wie geen merk, maar Bern. Dat is wie goed, maar wie bemuur op Bern, dan maar aan Berlijn. Hoi.